Het is zondag 19 juni. U kijkt naar Omroep Zeeland. Welkom. We beginnen met het nieuws van deze zondag. De provincie Zeeland gaat vooralsnog niet akkoord met de ingrijpende stikstofplannen en de stikstofdoelenkaart van het kabinet, waarbij de uitstoot op sommige plekken met 95% terug moet. Dat staat in een brief van het dagelijks provinciebestuur aan de politieke partijen in Provinciale Staten van Zeeland. De plannen van het kabinet zijn onduidelijk en niet uitvoerbaar, schrijven gedeputeerden. Zo heeft het kabinet opeens plekken aangewezen waar de stikstofuitstoot sterk moet worden teruggedrongen, die bij de provincie zelf helemaal niet in beeld zijn. Het ontbreekt Zeeland volgens de provincie ook aan mankracht en middelen om de rigoureuze plannen uit te kunnen voeren. De Joodse gemeente Zeeland heeft vandaag een nieuwe Torah-rol in gebruik genomen. Een bijzonder moment, want dat gebeurt niet vaak. Sinds 1705 bestaan wij en het is nog nooit gebeurd. Het is voor het eerst in Zeeland dat we dit meemaken. De rol is geschreven in Jeruzalem, helemaal met de hand op perkament. In Galerie T in Middelburg werden de laatste zinnen ceremonieel ingevuld. We hebben net om's de beurten de chauffeur de opdracht gegeven om namens ons een letter te schrijven. Dat is een eer, want degene die dat ter eer valt, is het eigenlijk alsof je zelf een Torah-rol hebt geschreven. Nou, dat is wat, hè? Daarna werd de rol op traditionele wijze naar de synagoge gebracht. Ik denk dat iedereen die weet wat een Torah is, hoe belangrijk dit is voor de Joodse gemeenschap, dat onze basis is van leven, dat het zo'n belangrijke dag is dat we hier nu in deze tijd, zoveel tijd na de verwoesting van de synagoge, weer een nieuwe rol laten schrijven, dat is ongekend. Na een jaar wachten en een uitgebreide ceremonie vandaag kon de rol dan eindelijk in gebruik genomen worden. Na 2 jaar corona mag het eindelijk weer zonder beperkingen. Het Eindeloos Eilandfestival in Kortgene. Het hele weekend werd er gezongen en gedanst. Dat ging gepaard met veel zon, maar ook met regen. Al verpesten de wolken het feestje niet. Nou ja, het is natuurlijk heerlijk zo lekker buiten. Zeker dit jaar ook op een hele mooie plek. En heel intieme concerten. Het is echt hartstikke leuk, dus heel ongedwongen. Allerlei soorten publiek. En dat trekt me enorm aan. Ja, dat is geweldig dat het festival natuurlijk weer kan beginnen. Dat we weer mee bezig zijn. En weer helemaal, het oude evengevoel is weer terug. Dus dat is prima. Ook kinderen konden zich er volop vermaken. En dat voor het eerst op een nieuwe groene locatie. Het is nu op de Vliethoeve, ook een prachtige locatie. En dat moesten we weer een beetje opnieuw uitvinden, maar voor ons is het goed gelukt. Dus dat is echt weer goed. Je zit gewoon tussen de bomen in het groen, naar mooie muziek te luisteren en mooie dansvoorstellingen gezien. Het is prachtig hier. Bij restauratie van diverse torens en kerken hier op Walcheren hebben ze de bovenste laag afgeschaafd. En daarmee zijn die metselaarsstekens die al vanaf de bouw van de kerk in de kerk zitten verdwenen. Dit kan je niet meer terugbrengen. De stenen zijn weg. De toren ziet er heel strak uit. Natuurlijk is dat mooi. Maar het klopt gewoon niet. Historisch klopt het niet. En daarom luidt hij nu de noodklok. Rob Dreesens uit Middelburg is amateurhistoricus en doet onderzoek. Volgens zijn bevindingen zijn veel kerken verminkt. Soms helemaal, zoals hier in Oostkapelle. En soms gedeeltelijk, zoals hier in Gapingen, waar nog 1 teken is. Een maalteken. Die loopt helemaal door. De metselaarsstekens werden tot en met de 16e eeuw in Nederland aangebracht bij de bouw van onder andere kerken om bescherming of juist zegening te bieden. Mensen konden in de middeleeuwen niet lezen, dus dan werd dat met metselaarsstekens werden er bepaalde figuren aangebracht, zodat mensen wisten of een waarschuwing of een zegening voor het land. Het heeft ook te maken met tempeliers, het heeft te maken met de kruistochten. Elk symbool heeft een bepaalde betekenis, er zit gewoon heel veel achter, heel veel geschiedenis. Daarom doet hij nu een dringende oproep aan de politiek en de kerken om bij nieuwe restauratiewerkzaamheden verdere verminking te voorkomen. En voor de sport gaan we naar Jan-Jaap Corré. Straks in Omroep Zeeland Sport veel na-competitievoetbal. De kraker tussen Luctor Heinkensand en RCS werd pas in de verlenging beslist door supersub Jordi Nijland met dit doelpunt.
Hij speelt eigenlijk helemaal niet meer in het eerste, maar schiet zijn ploeg wel naar de tweede klasse. Verder kijken we nog even terug op de wedstrijd om een plek in de eerste klasse tussen Ierseke en de Zwerver. En we hebben beelden van de Jo de Roo toertocht. 84 jaar is hij inmiddels, maar hij zit nog steeds op de fiets. Dat straks na het nieuws in Omroep Zeeland Sport. De tegenstellingen in het weer van gisteren en vandaag waren erg groot. Na het mooie en vooral erg warme weer bleef het vandaag bewolkt en op veel plaatsen was er in de ochtend en ook later in de middag en avond sprake van perioden met regen. Terwijl we in de nacht en vroege ochtend van zondag al enkele onweersbuien hadden gehad. En de temperatuur kelderde daarbij naar maximaal 15 tot 17 graden met een stevige noordelijke wind, dus een flinke aderlating wat betreft de temperatuur. Het weer werd vandaag bepaald door een front dat over Zeeland lag en die pas morgen van het toneel zal zijn verdwenen. Dat betekent dat wij vanavond en vannacht eerst nog bewolking hebben met een enkele bui, misschien ook met onweer. En later in de nacht wordt het geleidelijk droog bij 13 tot 15 graden. Morgen schijnt de zon geregeld, maar het is nog best koel met 17 tot 21 graden en een matige tot vrij krachtige noordoostenwind. De dagen daarna gaan de temperaturen omhoog met vrij zonnig weer en de temperaturen komen te liggen rond 25 graden later in de week. Tot zover. Meer nieuws ook op onze site omroepzeeland.nl. Straks dus nog Omroep Zeeland Sport. Ik wens u alvast een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.